Het nieuwe jaar is begonnen en carnaval nadert met rassen schreden. Afgelopen weekend kwamen in verschillende dorpen de prinsen uit. En zondagmiddag stond de Prinsenbal bij het Dartele Vuilen op het programma. In een kolkende peerstal was het als eerste tijd voor het nieuwe jeugdtrio om zich bekend te maken. Door middel van een DJ-contest werd bekeken wie er de beste draai aan carnaval 2017 kon geven. Mag ik voorstellen? Het jeugdtrio voor 2017 en tegen we dit jaar een geweldige draai geven. Jeugdnaar, Nas! Jeugdprinses, Anke! Jeugdlens, Theo! Hier staat dan een jeugdtrio 2017. Zullen we gewoon met de Polonaise? Ze gaan er tegenaan, we gaan het omdraaien! Ik ben Theo, Bronswijk en ik woon dus in Veulen en ik ben net prins geworden. Ik ben Amke Rentjes en ik woon in Veulen en ik ben prinses geworden. Ik ben Lars. Oh, en woon in Veulen. En dat was het. Heb je al een leus, een carnavalsleus? Nog niet. Ik denk dat ik thuis dan nog wel even ga bedenken wat voor leus ik ga gebruiken. Hoe werkt de loting? Nou gewoon, ze hadden gewoon een muts van een, en daar deden ze papiertjes in en moest je gewoon een papiertje pakken en dan en op het papiertje wat ik had stond prins en op de andere stond niks. Ik vond het wel jammer voor de anderen, want we waren met z'n tweeën, maar ik vond het wel leuk dat ik het ben geworden. En wat vind je nou zo leuk aan carnaval? Dat de hele zaal helemaal vol zit, of ja, hier tenminste wel. En het is zo gezellig en iedereen, het maakt eigenlijk niet echt uit hoe oud je bent. Het is zeg maar gewoon, iedereen is vrolijk en weet ik, Het is wel leuk, want de hele zaal is druk bezig en zo. En dan sta je daarvoor op het podium. Lekker gek doen. Oké. Ja, gewoon, het is altijd gezellig en zo en je vrienden zijn er en ja. En leeft carnaval een beetje in Veulen? Ja, hier wel. Als je geen prinses was geworden, wat had je dan gekozen als kostuum? Dan kon ik nog raad worden. En anders was ik een cookie monster geworden. Heb je zin in carnaval? Ja, en nu al helemaal. Heel erg. Zoals ik al zei, de hele zaal zit vol. En soms dan zetten ze weer langs de zaal is ook het café. En dan zetten ze die deur open, want anders dan wordt het ja. En met dit trio voorop kon er opgebouwd worden naar de grote climax van de middag. In Veulen wordt er dit jaar meegedaan aan de bekende Alpe d'Huez actie. En dus was het belangrijk dat de nieuwe heerser in ieder geval een berg per fiets kan beklimmen. 4 potentiële prinsen gingen op de fiets al klimmend uitmaken wie de nieuwe prins voor het komend seizoen moest gaan worden. Maar er bleek wel wat gesjoemeld te zijn. Er zit er nog een achter, een illegale, een midlifter. Maar dat fiets wel een hele mul af. Dan gaat berg op en berg af. Dat is gewoon maar. Dan moet wel een nieuwe prins met niet rijden. We zien achteraan Kim Dukkever in de Prinsengalerij. Hij is niet getrouwd, maar ook geen vrijgezel. Zijn sterrenbeeld is maagd. De prinses heeft een leuke poes. De prinses is ervoor geknipt. Pas of berg. Hij vindt voetbal bijna net zo leuk als carnaval. De prins van 2017, een 63e prins van de dag naar voren, is prins Daan de Nersen.
Nou ja, ik ben Daan Hendricks uit Veulen en ik ben Prins Daan de eerste. Ik ben allrounder in de natuursteenhandel in IJsselstein, tuin en terras. Ik ben Inge Rijntjes uit het Veulen. Nieuwe prinses van Daan. Ik ben kapper in Amerika. Ja. Was het moeilijk om geheim te houden? Nou, persoonlijk vond ik van wel. Ik had het ook omdat ik best wel veel klanten tegenkom in Amerika. Die zijn ook allemaal helemaal van de carnaval, die houden daar zo van. En dan vraag ik ze van, jij en je vriend, wordt dat niks? Dan zeg ik, ja nee, ik ben veel te jong, ik ben namelijk pas 19. Ik heb één keertje een klant gehad en die zei van, ja, jij en Daan, die kennen Daan een beetje van, worden jullie geen prins? Nou, ik zei nee, dat is niks voor mij en echt op dat moment knipte ik in mijn vinger. Dus ik ben een beetje zenuwachtig. Het is heel moeilijk omdat heel veel mensen die raden je, zeg maar, of die gokken en die zeggen van ja, jij bent het hè. En dan moet je maar zeggen ja of nee of maakt eigenlijk niks uit. Maar je hebt zoiets van ja, volgens mij heeft hij het door. Maar achteraf gezien bleek dat we helemaal niet zo heel veel door hadden. Dus dat was wel mooi. We hebben wel altijd een vast iets, zeg maar. De nieuwe prins die laat een kratje bier bezorgen bij de wagenbouwers. Maar dat hebben we dan inderdaad ook maar laten doen. Hè. En dan aan de hand daarvan gaan ze natuurlijk weer gokken van oh, wie heeft er hertog Jan, weet je wel. Wie zou er dan prins kunnen worden? Maar verder nee, alles wat je zegt is goed. Als je zegt ja, ik word prins, ja, dat geloof ik niet. Als je zegt nee, ik word het niet, ja, dat geloof ik niet, zeggen ze dan. Dus alles wat je zegt is goed. Heb je wel zin in carnaval? Ontzettend, echt heel veel. Ik stond er te springen achter de coulissen inderdaad. Ja, ik kon niet wachten om het podium op te komen. Onwijs veel zin. Echt, eerlijk gezegd meer dan normaal natuurlijk. Maar ik vind het altijd wel echt feest. En nu echt heel erg. Zeker nou met LVK erbij, met minimaal maximale van David en Koen. Daar moeten wij dadelijk ook naar Maastricht en naar Heerlen. Daar gaan we even vanuit. Dus dat wordt drukker en drukker, maar ontzettend veel zin in. Ontzettend veel zin in. Ja, ik zag sowieso op de planning staan in Amerika. Dat is wel leuk omdat ik daar werk. Ik denk ook wel IJsselstein, mijn hele familie woont in IJsselstein. En jij werkt in IJsselstein. En verder, laten ze wel op ons afkomen denk ik. De leus die is, kom niet te laat, maar gut niet te vroeg. Drink niet te weinig, maar wel genoeg. De hoogheden in het Veulen zijn dus bekend. Het jeugdtrio kan op vrijdagavond 20 januari gefeliciteerd worden. En zaterdagavond houden prins Daan en prinses Inge hun receptie.